Aruba als eerste. Zoals ook door de Kamer is gevraagd in de motie van de leden Kamminga en Van den Berg, is voor Aruba de voorwaarde voor een lage rente het tot stand komen van een akkoord over een rijkswet waarin het financieel toezicht duurzaam wordt verankerd. Dit omdat een rijkswet het enige instrument is dat niet eenzijdig door Aruba kan worden gewijzigd. Daarnaast is er ook voor de periode dat de Rijkswet nog niet is gerealiseerd een wijziging van de landsverordening Financieel Toezicht Aruba nodig, om te zorgen dat er niet per 1 januari 2024 een gat valt in het financieel toezicht. Want het protocol, waarin onder andere de begrotingsnormen zijn opgenomen en wat dus nu geldt, verloopt op 1 januari 2024. Dus in die gewijzigde landsverordening moeten dan ook minimaal de belangrijkste punten, zoals die normen, uit het protocol zijn opgenomen. Dus het is een tussenoplossing totdat de Rijkswet in werking treedt. Aan Aruba is in het voorjaar gecommuniceerd dat er voor 1 september bestuurlijk commitment nodig is om tot die consensus Rijkswet voor het financieel toezicht te komen. Wij hebben op 31 augustus een hoofdlijnenvoorstel van Aruba ontvangen voor een structurele oplossing voor het financieel toezicht. En ook een concept landsverordening waaraan Aruba nu werkt voor de tussenoplossing, dus per 1 januari. Ja, omdat deze voorstellen wel heel kort voor de deadline werden ontvangen, heeft hier nog geen overleg over plaatsgevonden, niet ambtelijk en ook nog niet bestuurlijk. En dat is wel nodig, gelet op de inhoud van de stukken, voordat we kunnen spreken van bestuurlijk commitment en dus ook kunnen overgaan tot een lagere rente. Relevant voor die landsverordening is dat het in het protocol van 2015 is opgenomen dat wijziging van die landsverordening alleen kan plaatsvinden na overleg met de regering van Nederland, leidende tot overeenstemming over die wijziging in de Rijksministerraad. Daarom staat er op de sheet ook via de Rijksministerraad. Voor wat betreft de structurele regeling heeft Aruba voorgesteld om met een hybride variant te werken. Dus een deel van het financieel toezicht regelen in een Rijkswet en een deel in een landsverordening. En in het voorstel van Aruba zitten punten waarmee we niet kunnen instemmen. Toch laat het voorstel wel zien dat Aruba bereid is om tot een oplossing te komen. En zodra Aruba hiervoor beschikbaar is, dan zullen de ambtelijke gesprekken hierover worden gestart. En het belangrijkste, de focus ligt dan bij, het belangrijkste onderwerp, de focus ligt dan wel bij de vraag: wat wordt er geregeld in een Rijkswet en wat wordt er in de landsverordening geregeld? Dat betekent op dit moment dat we concluderen, als we kijken naar de stand van zaken, dat er nog geen overeenstemming is over het financieel toezicht. Zowel op het punt van die tijdelijke oplossing met die landsverordening als een structurele regeling in een Rijkswet of in een hybride oplossing. Daarnaast hebben we ook van Aruba nog geen doorrekening ontvangen. Dan komen we uit voor Aruba op een herfinanciering zoals in het basisaanbod stond, 20 jaar annuitair tegen de hogere rente van 6 tot 8%, die dan eind deze maand zal worden vastgesteld. We houden conform het aanbod wel de mogelijkheid open om die rente op een later moment alsnog voor 2 jaar te verlagen naar circa 5,1, dus de tussenvariant, indien alsnog aan die 2 voorwaarden wordt voldaan. Dat betekent dan wel dat dat voor 1 januari moet gebeuren, omdat dan die landsverordening voor die tijdelijke oplossing in werking moet kunnen treden. Dus dan moet dat traject via de Staten, maar ook via de Rijksministerraad zijn afgerond. En dan moeten we ook ruim voor 1 januari tot bestuurlijk commitment komen over die structurele regeling voor dat financieel toezicht. Als dat lukt, dan hebben we vervolgens 2 jaar de tijd, zoals ik in het begin al zei, om die Rijkswet tot stand te brengen. En ook, als het een hybride vorm wordt, de landsverordeningen per Aruba. Dan zal de rente ook in lijn komen, zodra
dat in werking is getreden, de structurele oplossing, met de rente die Nederland op dat moment betaalt op de kapitaalmarkt met een kleine opslag. Als het werken aan de Rijkswet, dus stel we komen tot bestuurlijk commitment, de rente is ongeveer 5,1%. Mocht dat na 2 jaar of binnen 2 jaar niet tot een oplossing leiden, dan gaat de rente weer omhoog naar de marktrente voor Aruba. En als Aruba alsnog een doorrekening aanlevert, dan kijken we op een later moment hoe die kan worden verwerkt tot maatwerk in de herfinanciering. Maar de focus ligt wat ons betreft nu op het regelen van het financieel toezicht.